Goedendag. De afgelopen 24 uur stonden in het teken van een aantal flinke buien. Soms zat er ook wat onweer op of wat hagel, maar het leverde ook hele mooie beelden op. Zoals hier achter me in Zwolle, een mooie regenboog in de verte. En wat verder opvalt zijn al die eerste herfstkleuren die voorzichtig aan in de natuur tevoorschijn komen nu. Ja, we hebben nog altijd te maken met een paar van die buien uit het noorden met een noordelijke stroming. De komende 24 uur wordt het geleidelijk aan wel minder. We zien ook komende dag brede opklaringen voorkomen. En na morgen zien we een rug van hoge druk erin komen. En dan wordt het bij ons allemaal een stukje rustiger en droger. Het weekend verloopt echt wel vriendelijk, nog wel wat aan de frisse kant. Maar het hoge drukgebied gaat er wel voor zorgen dat we waarschijnlijk volgende week met mooi nazomerweer te maken gaan krijgen. Maar vandaag is dat nog niet het geval. Vandaag zijn nog altijd die buien die over het land trekken. Ze trekken over het algemeen van noordwest naar zuidoost over. Zit soms ook wat onweer op, wat hagel. Staat gelukkig niet al te veel wind en de temperatuur, ja, die komt niet veel hoger uit dan 14 of 15 graden. En tijdens een goede bui kan die temperatuur zelfs even wegzakken naar een graad of 10. Maar komende avond en nacht worden die buien geleidelijk aan minder. De kustprovincies blijven nog wel gevoelig voor hele enkele buien. Maar in het binnenland komen dus brede opklaringen voor. En daarbij kan wat mist of wat nevel ontstaan en het koelt hard af. Waarde van 6 tot 4 graden in het oosten en noordoosten van het land. Op een hele enkele beschutte plek zou het zelfs 3 of zelfs even 2 graden kunnen worden. Echt wel even een frisse nacht voor september. En morgenochtend beginnen we nog wat dat mist of wat nevel in het binnenland. Dat lost dan snel op en opnieuw volgen vanuit het noorden een aantal buien die van noord naar zuid over het land heen trekken. De buien zullen minder actief zijn dan de voorgaande dagen. En tussendoor schijnt ook opnieuw weer de zon. Later op de dag komt de zon er wat beter bij vanuit het noorden. En dan kan het nog opwarmen naar 16 of misschien op een hele enkele plek zelfs 17 graden. Dat is al iets warmer dan vandaag. En de komende dagen zet het warme weer dus door op zaterdag waarde van 17, misschien zelfs wel 18 graden. En daarbij schijnt de zon geregeld, maar er zullen ook opnieuw weer wat stapelwolken ontstaan. En zaterdagmiddag kunnen die misschien een beetje uitsmeren. En de komende dagen wordt het alleen maar warmer. Maandag misschien nog een laatste bui. Maar voor de rest temperaturen die dus verder oplopen. En vanaf dinsdag en woensdag zien we dus weer nazomerse waarden van 20 of zelfs 21 graden. Ik wens u een fijne dag.